Friesland had hield meer met krimp te krijgen. Jongeren, hoger opleiden en gezinnen loeken hield meer naar de grotere plakken en steden. Vooral in het noorden van onze provincie neemt het al inwoners aan. Blaaien is een van die dorpen dat de vergrijzing taslacht. We hebben verschillende mensen in de hand die hier om ons heen wennen, die uit de Randstad kwamen, die het eerst fantastisch vonden, boeten wij, maar die het na een jaar net meer volhouden kon, omdat er niks te beleven weer. Geen winkels, geen culturele dingen en alles verdwijnt steeds meer. Het typenleeuwen van de squallen is voor de meeste dorpen tegen belangrijk om leger in het zin te gaan. De lietse meerderheid van de ondervregen Friesen vindt dat de oerhiet koste wat kost ik lietse squal niet houden mat. De squal in Gwaingeriep is krijgt tegengaan en dat vernemen die inwoners. Nou, dat de school niet meer open is, betekent voor het dorp dat het heel stil is in het dorp. Er is geen kindergeluid meer overdag. De kinderen hoorden je altijd wel in de pauze. En wij vrezen ook een stukje leefbaarheid wat je hoort altijd. Dat je toch bang bent dat er jonge gezinnen zijn die het elders gaan zoeken waar het dicht bij huis te vinden is. Volgens de provincie is het net helder om de lietse squal nog riepen te houden. Ik ben bang dat dat net kan. Een squallen moet ik levensvatbaar wezen. Die 23 leerlingen, wat nou vaak de opheffingsnorm is aan de ene kant maar een getal. Aan de andere kant is het net voor niks. Uit de enquête dacht ik blikken dat 3/4 van de Friesen het belangrijk vindt dat bedrijven in de krimpgebieden stimuleerd werden. Ik denk dat wij om een levensvatbare provincie te bloeien, bedroegheid stimuleren moeten en naar uw stad moeten, of in ieder geval en ik zorg dat het net voortkiet. Maar dat hoeft net beslist naar alle dorpen te. En hoe zorg je ervoor dat die dan in die krimpdwarpen gaan? Demmer het dorp zelf wat aan doen. Je gaat in het dorp wenjen of je bloeit in het dorp wenjen als het wenjen het leven der goed is. Je gaat net meer in het dorp wenjen omdat het werk der is. Die tijd hebben we hand. Ik wen hier nog 20 jaar, maar een soort plezier. En ik wil je zeker wijnen blijven. Maar ik ben hier zelf afhankelijk van zorg en andere dingen. En dat verdwijnt, ja, wat kunnen wij hier dan nog doen? Dan zullen we op den duur toch wel richting de grote centra's moeten. De provincie is wies met de uitkomsten van de enquête en zei dat krimp een van haar belangrijkste thema's is.